Dit programma werd mij mogelijk maken door Grinsma Fashion Plaza, Cars Fashion, SML Stoeten Motorjacht en Lemmer en wetterspotbedrijf Turfskip. Oh, wauw. Ik hoop je wel dat mijn dagenbloed zo lang bij buik opbloeien. Dat is misschien wel heel lang. Wij binnen skiën. Hoe nou? Tja, new lover? Oh my god. Jong, wat doe die tour? Hoe komt je gewoon? Kacht. Voor die. Net verkeerd. Was er net voor de celshouden, toch? Hoe jij er als het haar brengt. Hoe jij er het leert. U kist toch volle knappere jongens krijgen? Volgens mij is het wat ervaring opdwan bij een peroren. Als je denkt dat het goed is. Ton er een keer op, ja? Oeh, red je toch? Zwem maar lekker nou aan een lieken. Ik kan zien wat er gebeurd is. Doe hier is gelijk. Het ben ging gewoon uit te pakken. Wel, dit is net lidsmaatje. Gewoon liggen. Drink door maar net meer. Dat is net goed voor mij. Oh, Mike, help maar even. Ik breng die op. Het is goed. Hey Michael, breng me wel even. Doe Michael. Ja. Nee. Ja. Nee, Michael. Ja, kom maar later, hè? Het begint een beetje moeizaam, maar uiteindelijk... Is goed. Had lekker slaap? Was die wat eten of zo? Maak je thee? Misschien knapt je hier wat van op. Hoi, Mike. Dus we zijn er al in keihard intrapen, maar het stelt ondergrond. Ik denk dat ze de iPad ik dienen. Misschien nog wel meer ik. Rotzakken. Grut wezen wel hoe de regen van een oor. Dat liet ik me net weer gebeuren. Net weg? Ik wil dit net. Hebben we nou hier zo'n tankbaar? Wil je dit nog wel zadelijk uitpraten, ja? En als mevrouw even net zin, dan was ze voor dit naaien. Zo ga je wat krijgen naast, ja? Die jermbaan, dat kettingje. Wat voor kleren naast dan? Ja, maar... Alle keer inleveren, nou. Ik wil alles weggaan. Doe maar. En die kleine die we voortsmieten haar, die stond nu op voor goed met haar, ja? Nee! Klaar om te wennen?
mijn ex-weeks aan hier. Kom maar stikken, meidje, mijn peer worden. We trouwden. Grote beloftes en er is niet van uitgaan. 2 letten ben wel bescheiden. Wat er die bedonderen. Jou die nooit door niet in de oer, jongen. Sorry, leven. Ik bedoel het net zo goed. Maar het is gewoon... We zullen alles in die reek opgaan. Het is mooie leven te keren. Maar we moeten wel werkje aan onze dream, Gildo. Groot en sterk worden. Kun je bij de eerste de beste zinslag gelijk op, ja? Ik vind het soms zo moeilijk. Wat zit er op een kettingje? De J van Jeroen. Jawis, Juster, Jildau. Jarenlang. Noem eens net twijfelen. Dit. Nou, die fuck toch niks? Fuck off. Ik ga naar Nata. Ik in wel. Wie is lam vannacht? Hoe is het volle meer? We moeten maar even de puntjes op de i zetten. Doe, Michael. Nee. Rotzak. Michael. Delete. Hij zit al op YouTube. Ik hoef hem alleen nog maar te activeren. Maar dat is sardine. Als het maar leest. Ja, dan dingen er vandoor. Het komt echt wel goed. Ik ga gewoon nog even nodig. Trok pakken mast. Morgen is hem kamp dien en dan moet de boel roen wijzen. Anders is de controle kwijt. Dus mooi? Joen. Maar dat red ik nooit. Joen, wat gaat je? Sjen. Toch wel gezegd? Ha, als het mij ooit pakt. Ik bedoel mijn haar. Willen we week? Nee. Maar ze is nog zo onschuldig. Ze is jong. Dan was dat zo het leren, jonkje. Nou, voortwezen. Ik zie die Joen. En
En dan wist dat ik net van teleurstellings hoorde. Je zei hier om neertje mee. Wat stom. En nou dan? Wat denkst? Ik niks zelfs. Je zit alleen nog eens met me wat dom om te kunnen. Kun je het eerst normaal eten? Wat is het? Nou, stel je voor het keer. Oké. En wat zei mem ervan? Ja, die laak het alleen maar wat stom. En ik met jongens, we hebben het hier te bed. In ien. Nou, zeg, was goed voor die. Misschien is het wel beter als je direct bij je bent. Komt wel goed. Is je een kamp leuk? Ja, weer. Je moest van mij vragen als het wel voorzichtig is met jongens. Oh, nou. Zeg maar dat we goed gaat. Zullen we ophouden? Jo, is best. Doei. Is Jill er binnen? Ik denk het wel. Ik denk dat de jongen wat gebeuren gaat. Misschien moeten wij een serieus gesprek maar hebben. Ja. Hey. Hi. Hoe is het? Morgen gaan we weer naar Hoorsta. Wie had die eigenlijk op? In huid of die mem? Ik weet net. Is mem, denk ik. Ik heb wel weer zin om naar Huurstad te gaan. Ik net. Pakken zooi thuis. Die naar je vent is al de hele dag bij u in huis. Tenminste, dat zou je Remco. Ze willen al samen wezen. Kom ze lekker vaak bij mij. Ik ken dus Remco toch net samen alleen nog litten. Die neemt mij. Ik weet net. Er is een zoveel gebeurd. Misschien maak ik nog wel heel wat oors. Wat bedoelst? Ik heb een relatie. Wij maken je echt plan. Wist het zeker, Jella? Is het echt maar de jongen? Tuurlijk. Er is net wat de hut van Stapel. Maar zoals je krijgt dat ze het stom vies, dat die man nog samen met een orenman samen in git. Maar eigenlijk doet ze nou precies hetzelfde, hè? Het is net dat ik op uw mem liekje, ja? Wat is dat zo? Uw mem is dom bezig. Die weet net wat ze doet. Dovo, Tuurlijk. Ik houd van Jeroen. kist hem nog maar krijgt. Nou, dit vier ik zo. Is net zo stom. Loost me net of zo. De mij het gewoon. Ja, de mij het voor gewoon op 10 boers met de tenzij. Wat is Joen wel? Ik weet net. Hoezo? Gewoon.
Zit net zo vol op het programma. Hoi. Doet die jongen hier? Niks bijzonders. Hoeft hij direct naar de bloemen. Bepaal stoot af. Ik daar wat vregen? Ik vreeg het die wat. Bepaal stoot af. Grutje. Wat we brutaal in. En die niet verkeerd. Bemoei je er net mee? Nou, jongen. Ik zoek maar gauw naar huis gaan als ik daar weer. Rutger, toe maar. Keer maar. Nou, kom op. Rutje. Volgende keer ben ik het iets te laat. En die komt vol aan. Wat wil je dat voor ons zijn? Niks. Gewoon even wat bijpraten. Bijpraten? Wat dat zijn? Niks. Echt niet. Wat haast toch zijn? Niks. Au. Laat ik net merken dat je achter me erg om stiekem met dingen doet. En praten, dat is maar met mij. Wat is toch raar? Ja, dat... Ik loop dit net langer. Die twijfel elke keer. Als we van mij haast. Als ik daar ook nog te bieden ha. Wat bedoel je nou mooi? Ik denk dat we er maar mee stappen moeten. Maatje dit. Het is beter zo. Die heeft beide zijn eigen paard. Toe links, ik rechts. Bedankt voor alles. Jeroen, kom op, dit is net. Ik houd van die. Ja, het is zo. Echt, ik zou net weten wat ik zou doen, man. Waarom twijfel ik daar dan aan? Ja, weet ik net. Wat maakt dwaan? Ik hou die nog in je kans. Doe het hier. Wat? Het. Het is al jacht. Elke keer in uw zin. Die zuurtjes zitten al binnen. Weer al innig. En als we betrapen werden, is dat het beste bewijs dat ze voor mij haast. En dat is die net voor mij skammest. Ga uit. Sleep still. Ja, volgens mij. Wat rusten. Hey, zullen jullie op bed? Het is al voor West. Ja, wij gaan naar bed. Elk op je eigen, hè? Wel trusten. Is het bij de boot West? Nee, ze waren hier de hele tijd in de buurt. Ik hoop net dat daar hetzelfde komt als jij. Het is best wel een leven, jongen. Best wel. Net wel.
zwemvesten bij vast. En je bent alle bekend met de regels. Hou daar rekening mee, daar wil je hem op aanrekenen. Is alles duidelijk? Ja. Daar ben je hem al. Dit is Jildo. Mooi. Kom maar gauw maar naar binnen daar. Dit programma waard mij mogelijk maken troch Grinsma Fashion Plaza, Cars Fashion, SML Stoeten Motorjacht en Lemmer en wetterspotbedrijf Turfskip.